Ballade van wat eerst. Chillen raalje in een lezens efter de griene wegen van een zeediek. Dat paden, slieperdieken en sletten, kantige kavels toch brekken. Wolkens als eeuwig teken dat het oors net docht als waaien boppe dokkum. Dat bjem mijn skene egen belorken en om kalm hinnen mijn iepen jerms inhellen worden. Boeten verwerd vertelt het waard stil het verhaal van zee- en loonontwinning. Zat verspraat op terpen, dwarpen en boorskippen uitstruid lissen, dat elk waai kroept in leiden van hoes en eftertuin of mij de auto van het hiemreizigt. Zo slipperig in het eerste oonkom, maar neene loekt de hechtens meer als de zoegjende klaai, of waakst het dichter als het strewelk wordt. Daarbij wordt de vraag oproepen hoe grut als een mierskip wezen moet, om een mierskip neemt. 3 hoezen en 2 pleetsen binnen wat eerst genoeg. Zolangt maar machtig de tjerketoer als centrum oerijn houden. Worden de dwarpen net vergeten.